Een 40-jarige man uit de gemeente Ljouwterdiel is vanmorgen het GGZ-gebouw aan de Borniastraat in Ljouwt binnenrieden. Het gaat om een bewuste actie van een verwarde man die het opname west het bij de GGZ. De man hierst de ruiten van het gebouw inspieten en reed met zijn auto dwars door de glazen schoot waren de hal in. De politie had hem al maar geweld uit zijn auto hellen. De fiets Alversterretocht van Juster had een succes west. Al om 9 uur jongens wie meer dan 13.000 van de 14.000 deelnemers over de streek in Bolzert. De waarsomstandigheden waren goed, er waren maar een paar valpartijen. De politie had 10 deelnemers onder de motor Alversterretocht een bonjoen omdat ze te hut rierden. Van 6 van de oortreders is het rijbewijs innaam. Hier moest Boppe dat zijn motorik inleveren. Leden van Provinciale Staten stemmen uit voor de Eerste Kamer. Om 3 uur begint een speciale vergadering in het provinciehuis. De 43 Friese statenleden kiezen, maar alle andere statenleden in het land, de 24 leden van de Senaat. Het VVD-PvdA-kabinet heeft elke dag in de nieuwe Eerste Kamer nog maar 21 zitten. Joen en vannacht opklarings, het wordt 7 graden. Morgen droeg waar, de zin er aan bij en het wordt 16 graden. De westenwind is dan vrij krachtig.